Rijden. Zal ik anders mijn nummer even geven? Jacob, 3 op 2. Jacob werd op 22 april 85 geboren bij D. Lauwers in de Drentse 1. Zijn vader is de Vorka postuum president van Klaarhengst. En dan nog die keuren, ja, dat is leuk. Hier zijn Alwin en Daken. Ik denk dat het ook was. Maar ik weet niet helemaal. En op afsteken willen we ook wel graag de Jacob hebben. De afsteken komt hier dus bij. Oh nee, maar 20 mei, hè? Dames en heren, soms op zondag kippenvelmomenten bij de hengsten. Een prachtige zalving. Nee, dan kunnen ze ook op aardig worden. Ja, en wat ze bij ons de meeste landen doen, is bijvoorbeeld 13 mensen voor de keuringen. En ja, dan je voor 2000 euro ontvast aan de keuring, tickets voor de jury in het hotel. Ik heb verdeeld over een aantal eigenaren die meedoen aan de keuring. En heel vaak laten die mensen gewoon... Voor het programma bij, dames en heren, een gedenkwaardig moment op zondag. Misschien doe je dat ook wel, maar... Als vandaag. Ja? Ja, dit was Spaans. Geweld daar. Трибуны приветствовали стоя замечательных жеребцов-производителей. Dit was de moment. De huldiging van Jacob en Jens. Erg mooi. Rijden aan Alwin en Daken. Это дети Якоба, наверное, да? Представлены. Dankjewel. Hengsten verlaten de baan. De nakomelingen van Jacob en Jens. Bij de hengsten, dames en heren, zetten zich nu in beweging. Nog 1 keer hier op de hengstenkeuring. Nog 1 keer dat moment. En nog 1 keer ovatie voor Jacob en Jens. Старый Якоб. Первый Яков, живой. Сколько ему лет Якову, посмотри. This is the moment. Dit waren ze, Jacob en Jens. 301. Een paard, dus 2 hele mooie kampioen en een reservekampioen. Gefeliciteerd. А это резерв чемпиона. Норберт. Dames en heren, aan het slot van... Dit is mooi. For the champions,
de Ekkelaar.